Goedenavond, het is 26 mei en dit is het nieuws van vandaag. Bij een eenzijdig ongeval op de rondweg Biggenkerken is gisteravond een 19-jarige man uit Westkapelle zwaar gewond geraakt. De man viel achter het stuur in slaap, waardoor hij met zijn auto op een vluchtheuvel belandde en tegen een verkeersbord aanreed. De auto reed vervolgens over het fietspad en kwam tegen een boom tot stilstand. De bestuurder is met spoed per ambulance naar het ziekenhuis gebracht. Dit is de nummer 1 van de 16e editie van de Zeeuwse Top 40. Danny Vera met Rollercoaster. Het nummer voert de lijst nu al 4 jaar aan. Here we go on this rollercoaster like we know. Wij zouden natuurlijk het liefst elk jaar een nieuwe nummer 1 hebben, want dat houdt het spannend. Maar aan de andere kant, als zo'n lied dan voor de tweede of de derde keer op 1 staat, ja, dan bewijst het wel zijn kracht. Maar dat betekent niet dat heel de lijst hetzelfde is gebleven. Er waren maar liefst 16 nieuwkomers. Daarnaast zien de presentatoren nog een andere ontwikkeling. Wat ik zelf heel leuk vond, is dat dialect overduidelijk weer in de lift zit. Want we hebben een paar jaren achter de rug dat het iets minder werd. En nu waren er ineens weer een stuk of 4 meer dan vorig jaar. Er is een Engelse tweezitter uit 1947. Het bijzondere aan dit vliegtuig is dat het een vliegtuig is waar je naast elkaar zit in de open lucht. Daar zijn er eigenlijk heel weinig van. Dat maakt het ook heel leuk en heel gezellig. Dus dat gaan we straks ook even proberen. Zo ook nog eventjes een bril voor je. In Axel zijn 22 historische zweefvliegtoestellen uit heel het land neergestreken. De toestellen zijn voor iedereen te bewonderen, op de grond, maar ook in de lucht. En dat is niet alleen leuk voor de bezoekers, maar ook voor de piloten zelf. Wat vindt u van het vliegen boven de provincie Zeeland? Nou, dat is denk ik het mooiste uitzicht wat je kunt hebben. Het is fantastisch om gewoon zoveel verschillend landschap door elkaar heen te zien. Dat zie je echt op heel weinig plekken in Nederland. Dus ja, schitterende plek. De toestellen zijn van leden van de Vereniging Historische Zweefvliegtuigen. Ze komen 2 keer per jaar bij elkaar op een plek in het land om samen te vliegen. Dat oude heeft gewoon iets. Het heeft iets charmants. Het ruikt anders, het vliegt anders in dit geval. Het gedraagt zich anders. En het heeft een zekere rust. Je dobbert ermee rond. En het is allemaal niet zo jagend. De historische vliegtuigen zijn nog tot en met zondag in Axel vanaf de grond te spotten. Wat een nette landing. Ik dacht ik bereid me voor op het ergste, maar het viel heel erg mee. Heel houden. Een bijzondere hobby voor 2 zussen uit IJsendijken. Manon en Naomi Kools doen aan tractorpooling. Speciale trekkers met veel vermogen slepen zo lang mogelijk duizenden kilo's met gewicht over een baan. Naomi en haar zus rolden in de sport door hun vader. Omdat pa buiten de baan reed en Manon een opmerking maakte toen ze 15 was dat ze het al beter zou kunnen. Dus toen ging ze toen ze 16 was zelf rijden. Dat pakte heel goed uit. En mijn zus is wat dat betreft ook een beetje een voorbeeld geworden. Omdat als zij het kan, waarom ik niet? En dat is ook zo, want in haar eerste jaar werd de 20-jarige Naomi gelijk Europees kampioen. Dus dat was echt een prima einde. En toen kwam corona en toen lag alles stil. Dus dat was eigenlijk mijn eerste en gelijk tot nu toe laatste jaar. Lukt het? Ook de vader van Manon en Naomi rijdt nog wedstrijden. En dat doen ze in dezelfde klasse, als concurrenten van elkaar. Ja, eigenlijk wel heel grappig. Ik zie het ook niet als concurrenten. Want we zijn 1 team. We hebben ook geen verdeling wat dat betreft. Ik bedoel, we zijn 1, we doen het samen. Dus als 1 van ons 2 wint, is het goed. En het maakt niet uit wat dat betreft welke. Vanavond rijden ze hun eerste wedstrijd van het seizoen. Maar voordat ze van start kunnen, worden nog even de laatste puntjes op de i gezet. Goes tegen ACV in de 3e divisie, waar de bezoekers uit Assen een penalty krijgen. Spijkerman gaat wel heel makkelijk liggen, maar de arbiter geeft toch een strafschop. Arjen Hagenau met de openingstreffer na 13 minuten, 0-1 voor ACV. Goes kan vandaag degraderen als de Beverlandse ploeg zelf verliest en concurrent VVOG wel wint. Een goede aanval van Goes levert een goal op van Silvio Hagen, 1-1 na een klein half uur spelen. Na rust verdedigt Goes niet goed uit en komt ACV, dat op de 7e plaats staat en nog kans maakt op de 3e periodetitel, op 1-2 door een treffer van Gijs Jasper. Goes geeft daarna alles, speelt niet altijd even goed,
Maar deze voorzet van Renzo Roemeratu levert met een kopbal van Guillaume Klinkemeijer wel de 2-2 op. Het is de eerste goal dit seizoen van de Belg voor Goes. Daarna gaat Goes nog op jacht naar de overwinning. Wil de ploeg nog een strafschop? Maar deze forse schouderduw op Roemeratu is volgens de scheidsrechter geen penalty. Het blijft 2-2 op het Schengen. Concurrent VVOG wint vandaag, maar Goes is officieel nog niet gedegradeerd. Maar kan een teruggang naar de hoofdklasse alleen nog in theorie ontlopen. Zaterdag kan het doek al vallen tegen Dovo. Het was al met al een heel vriendelijke hemelvaartsdag vandaag. Het was een beetje voor ieder wat wils met zon- en wolkenvelden. En goede temperaturen. Landinwaarts ging het richting de 20 graden. Maar de windkracht 5 tot 6 was stevig. Ook voor een paar boeien die los waren geslagen en aanspoelden met de aanlandige wind. Wel nam de bewolking toe en vannacht valt er verspreid ook een beetje regen of motregen. Maar veel is dat niet, later klaart het op en de wind neemt af. Morgen is er een matige, aan zee eerst vrij krachtige wind uit west tot noordwest. Morgenavond is er weinig wind. Het is ongeveer half bewolkt en het wordt maximaal 16 tot 18 graden. En het weer in het weekend, dat behoeft enige aandacht. Niet zozeer dat van de zaterdag, want het is dan wel fris met 15 graden. Maar zondag is het echt koud voor de tijd van het jaar, met minima rond 8 en maxima rond 13 graden en verspreid ook een aantal buien. En maandag is het ook nog vrij koud, met weliswaar minder wind, maar ook kans op een hagelbui. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een hele fijne avond.